Wij besluiten het Binnenlands Nieuws met de weersverwachting van de Meteorologische Dienst Suriname. Die geldt voor 24 uur vanaf vanavond 19:30. Gedurende de avond en nacht blijft het half bewolkt. Aan het einde van de nacht is er lokaal nevel mogelijk. Morgen wordt het tijdelijk bewolkt met in de middaguren een enkele bui. De wind varieert vanuit het noorden tot het oosten met windsnelheden die oplopen tot 25 km per uur. Lokaal kan het winderig zijn met tijdelijke toename tot maximaal 45 km per uur. De Meteorologische Dienst waarschuwt dat het lokaal winderig kan worden, voornamelijk in het kustgebied.